Ja, daar ben ik weer een. Ja, die man hier die hem krijgt weer een camera, jong. En daar ben ik ook zo blij bij. Dit, je hoort middels, ja, dit wat uitrond. De 151ste dag dat ik hier zit. En ik zit nu 10 dagen in isolatie. Ik heb eigenlijk een meest gesprutst en ja, daar heb ik een goed gevoel om maar even jezelf zit in de camera te praten. Maar er is al wat vreemd gebeurd, want ik ga hier verder helemaal niks. Ja, eten. Maar ik ga via daar alleen kreeg ik een stuk papier in de handen. En dat bleek dan een verhaal te zijn en die worden tovenaar. Nou, het verhaal gaat ongeveer zo. De tovenaar die komt op een dag bij een bosk. Bij de bosk zijn dan twee ja, elfen. En nou, die tovenaar die leidt uit waar hij daar dwang komt. Zet zo'n zaak. Moet lid met de del. Ik wil met hem koning wil ik op praten. Nou, even later zit hij bij de koning, bij het vuur. En die twee mannen die het er even over. Die pakken ze even een biertje. Die pakken nog eens even een biertje. Die nemen het ervan. En die zetten er te knippelen in. En komt het eruit van ja, de situatie net zo mooi. Want we hadden meidje met een heel slechte feind. Die waren het dan in het eerste. En die stuurde als in Litsa Monskes, orks. Die stuurt er uw kant op binnenkort. En dan moet er even wat aan gebeuren. Nou, die man die nou wat interpreteren de roer van hoe gaan we dit aanpakken. En dan even later, dan had die dwergen, want er zijn ook dwergen daar in de buurt, die zijn in een grote berg. Die gaan feest organiseren. En nou leek het mooi als wat, stenen tafels, grote partijen bier, fretten. En de koning, nou, die tovenaar daar wat roen struinen. Praten ze met die, praten ze met die. En even later weer door van mezelf hier en zei ik van jongen, we willen dat toe een recensie hier over Kroost, over dit verhaal. Want nou het zwansje van de directeur die hier dat dan schreeuwen en nou waar het beste maar die vaar jongen en dus zit hij tandjes zelf. We jou niet een typemachine en dan kist er wat over scrollen en dat, ja, dat komt een in je krant of zo.